Goedemiddag dames en heren, Berkelheim, verpleeghuis, de bejaardenwoningen en heb ik nou nog wat vergeten? Kuiperpleinflat. Kuiperpleinflat hebben we ook nog. Die hebben we ook nog. Gezien we zijn er weer met de optocht. De optocht die komt op ons af en we stonden dit jaar een keer op een heel ander punt. Anders stonden we al voor het gemeentehuis en nu stonden we op de hoek bij Bekkers Pietje. Ja, bij Bekkers Pietje, dat moeten we rustig zeggen, want Bekkers Pietje is er toch niet meer. Want Bekkers Pietje heeft zijn zaakje opgedoekt en nu zit er een andere man met zo'n knoevelaar zit er nog. En die zou dus in het verpleeghuis. Maar wij gaan nou kijken naar de optocht van de Dreumel. En je zit helemaal vuur aan, elk jaar de Horsterdorp-omroeper. Ik weet niet of nou Beer Herrads boven stiert of dat... Nee, het is niet Beer Herrads. Dat zie ik van hier, Rudo. Goed zo. Maar wie het wel is, dat zie ik niet. Daar kennen we nu met Jos Keizers zien dadelijk, maar dat zien we wel als we dichterbij komen. Of onze monitor of onze camera wordt het helemaal. Ik kan zo dat we het nou al kunnen zien. Maar je is nog ongeveer een meter of 30 van ons verwijderd. Dus ik denk niet dat dat helemaal lukt. Dreumel alaaf. De man die de optocht mensen naar de kant helemaal losmaakt. Veel natuurlijk de politie en het is inderdaad, ik denk toch wel Jos Keizers. Zo zaalt hij de politiewagen weer Het is toch Beer Herrads. En bovenin was het niet Joepje, maar dat was niet anders. En de volgende engel die Beer Herrads is Engel. En die maken ontiegelijk veel herrie. Ik hoop dat je er iets van kunt zeggen. Dit zien de wegen kaartjes, zoals ze zichzelf noemen. En die hebben dat schitterende monument bezig. Wat de 11e aan de 11e door neer is gezet. Koningin Beatrix, die is deze week al van mee en dat is dus nog erg snel wordt ingespeeld. 24 jaar Verkens Studieclub. Het heeft te maken dat er een studieclub zit die helemaal gespecialiseerd is op het hele Verkensgebeuren van Horst en omstreken. En die bestaat al 24 jaar. Het is nu helemaal ontgaan, maar deze mensen is dat niet ontgaan. En ze klagen er een beetje over dat ze nog steeds geen diploma hebben. Nee, ze hebben wel een goede vereniging, maar die schrijven geen diploma's uit. En hier hebben een zwaar pieproker. Een zware piep te roken heeft er natuurlijk ook een zware piep nodig. Ja, dat moet er wel. En dit is een echte zware piep. Het heeft wel hier wat tabak nodig. En er zit ook nog een inhuur te boven. De zware pieproker. En een bordje achterop, je kunt het misschien niet lezen, maar straks heb ik de piephoed. Dat ziet erop. Toen neemt hij in onze pieproker met zijn zware pieptabak. En we gaan verder naar de volgende groep.
En de volgende groep dat heeft te maken met Jupke de dorpsomroeper. Jupke de dorpsomroeper die stopt. En Lemme en Co die willen op deze manier eigenlijk aanduiden dat ze dat heel erg jammer vinden. Hey, het hier doen aan Jupke. Ja, Jupke, onze dorpsomroeper, eigenlijk Jos Keizers in het groene leven, die heeft besloten om niet meer als dorpsomroeper te gaan, maar meer een buurt te maken waar je ook mee de buurtkampioenschappen mee in kan doen. En daar wensen we Jupke heel veel succes mee. En heel zeker zal Jupke ook ooit een keer buurtkampioen worden. Daar ben ik van overtuigd. Want de capaciteiten heeft hij. Jupke bedankt voor onze laag en onze droom. Maar hij is dus nog niet gans weg. De nieuwjaarsreceptie, andere twee buurtreteners van vroeger, dat waren Durske en Maris. Zij deden altijd bij de nieuwjaarsreceptie de nieuwjaarsreden de eerste keer. En dat op een komische noot. Maar ja, ze zien gewipt of ze hebben zich eigenlijk een beetje zelf gewipt. Ze hebben gezegd, wij hebben het eigenlijk lang zat gedaan. Nou, wie al de mensen zullen maar eens opstappen voor de opvolgers. En de opvolgers die zitten achter op de wagen. Ik heb nou wel even wat anders in beeld, maar ik zal het toch even vertellen. Achter op de wagen daar zitten namelijk Joyce en Ivan. En dat zien Peter Spijken en Annette Vossen Spijken. En die gaan het overnemen van Dorske en Ades. En dat zien nou bekenden van ons die dan staan te zwaaien. Dus dat was Ivan en Joyce zelf niet. De volgende groep. De clown, Bassie en dat is de groep Oetewij die dit uitbeelden. En je zit Bassie en Adriaan beelden ze nou. En het zijn allemaal clowntjes, een schitterend gezicht. Allemaal prachtige tekstjes. En de kinderen die vinden het ook leuk om mee te rennen. Dat ze hebben lol zat. Tamboerijntje bij, de caravan van Bassie en Adriaan, dit dan natuurlijk altijd bij u. En dan naar de volgende joekskapel, want er zitten verschillende joekskapellen in de optocht. En dit is zien de herriescheppers. En de herriescheppers komen nu weer met herrie, maar ook met een schitterende wagen. En zij willen even de hemelkapel. En dan Ian van de Slagers, van de winnende Slagers, van Horstmaas, onze vierkantenmeter, de vierkantenmeter. En deze groep zit, onze eigen vierkantenmeter, hebben ze heel goed gebeeld. En gegarandeerd, dat is precies de vierkantenmeter. Het ziet er wel heel leuk en kleurig goed. En dat is de Woodlows. En ze doen hier en nog een naam, want de vierkantenmeter is niet opnemen. Misschien kan ik wel een beetje verklappen, daar zien we ongeveer een 55 of 54 nummers. Dus we hebben nog heel wat te goed. En dit is de Durste Kring. Dat ziet er ook eerlijk glitter en glimmerachtig uit. En wordt natuurlijk uitgevoerd door de Durste Kring. En ze hebben kosten nog moeite bespaard dat ze het goud blinkt eraf van alle kanten. En daarmee is de Durste Kring verloren. Het snoekerspel, een spel wat steeds meer in kunt. Alleen ze beelden het iets anders uit. En ze gaan snoeken hangen. Ze hebben het eerlijk voor rellen gebracht. En nu gaan ze verder met snoeken. Het thema zullen we nog dikker terugkomen. Het volgende muziekgezelschap. Fanfare Concordia en zij komen uit de Weertrik. En de Rosa voor mij geen plaats. Hier van de vullen loslopende gekken. Gaan we Kimbos van Farah.
zoon, dat hebben wij vandaag gehad, want dat is wel belangrijk nu dat we het doen, dat is een zoon van Netjes. Uit de Meertrek natuurlijk. En zoals in de Meertrek mocht de prinses van de Meertrek mocht altijd mee op de wagen. Met de ganse dansschade, de ganse raad van elf, de volks en natuurlijk zijn er hoogluchtigheid. Mark de eerste. En ook de Meulenwiekers hebben dit jaar weer een schitterende wagen gebouwd. Ja, ik ben even lachen voor iets wat er ook komt. Ja, ik zie hem. Ik zie hem lopen. Ik denk dat onze cameraman onder hem direct in beeld pakt. Onze mestinjectie. Ja, een mestinjecteur. Ik wil eerst aan denken, wat is dat nou? Maar als je aan de achterkant kijkt, dan is het heel duidelijk. Horsplosie. En ze zien het er niet schaans meer zitten met horstpromotie, geloof ik. Het gaat Haarberg afwaarts, Jan. Want het AOC hebben ze al begraven. En er komen nog een paar begrafeniskisten na, dus het is niet het enige. En wat hebben ze begraven? Het AOC, dat zien ze dus helemaal niet meer zitten dat dat nog komt. En dan iets wat dadelijk nog heel druk in de optocht, het komt zeker nog terug in de optocht. De Rijndonk. Ja, en ze hebben echt een begrafenisstemming, hè, dat zitten. Het is, we hebben fleurige groepen, maar deze groep beelden op zijn manier ook heel goed uit. Daar krijg je een laag vanaf. Niks. En zelfs de borenkoel en de spruitjes hangen er al echt bij of het... Dit is niet van meer gedepreid, dat zeg ik. Ja, dat is al van veel gewerkt geweest volgens mij. En dan wat ook begraveerd, ik denk wel in de toekomst, want ik geloof niet dat ze nog veel leerlingen hebben, de openbare school. Ja, die komt er achteraan, zoals je direct in beeld zit. De schriftjes hangen eraan. En de volgende wagen, ik geloof dat er ongeveer ieder jaar zin. Ja, dat is de prins van Mission Impossible. Een vriendenkring in Horst die de carnaval helemaal op haar eigen manier vieren. En je ziet, dat waren vroeger in de caravan. Hier gisteren was het al maar gerne. En je ziet hoe ze ermee tequila zien gaan. En dat zal menige kastelein ook wel gemerkt hebben in Horst. Maar op een manier hebben ze lol en wat mee mogen ze. En dit liet er wel een beetje op 17. Maar het is weer een andere groep, Harry en de Efteling Smurfen. En ook ze hebben ieder jaar een soort prinsenwagen. Veel wagen, veel herrie. Ja, dit jaar zeker een uitbreiding, want het zien we wel een stuk of 4 of 5. En als ze nog meer optie voor de show, dan zien ze nog de optocht hier zitten. Ik geloof dat de optochtcommissie zich een beetje bij elkaar heeft gezet, want we hebben nog zo'n wagen, weer een ander nummer, dus weer een andere prinsenwagen. Maar de optocht heeft gedogen door ze allemaal bij elkaar en dan hebben de mensen de trekken niet keer gezien. De familie Hoeiwakers met op de geurklepels trekken afhoeds en... Maar wij gaan door naar ons volgende onderwerp en dat is een koer in Horst, het Drumme Linnenkoer. En dat zal wel eens letterlijk opgevat kunnen worden. Dus drummels en hiervoor linnen en natuurlijk ook een koer. Dat is wat ze noemen een middengrote groep. En het wordt weer schitterend uitgebeeld. Ja, de groep in het uitbeeld, dat zien de groen bledjes en het koer, daar gaat het in. Het is hier niet huur wat ze zingen, maar ze geven wel een voorstelling. Ja, ze geven een voorstelling, misschien dat ze het dadelijk aan deze kant nog even doen. Ook weer allemaal schitterend gesminkt. Muziektekens in het gezicht. En je ziet het, iedereen geeft mee, de ganse familie.
de kindjes, iedereen. En zo huurt het ook, zo huurt carnaval gevierd te werden. Met de hele familie op stap. En wie zien er nog meer op stap? Dat is muziekvereniging Sint-Hubertus. En voor de kenners is dat natuurlijk de Nederlandse. En eens kijken of ze kunnen blazen. Daar was ze daar. Sint-Hubertus van Hegelsum. Nederlandse, ja. Oh, bijna Matrix zeggen, maar dan had je het toch wel gekregen. En ze kunnen blazen zoals gehuurd. En hier komt weer een snoekerspel aanrollen. Modern snoekeren in Las Vegas. De ja, hoe moet het noemen? Klokhal. Maar het is niet alleen de klokken, ook door is een snoekerbaan, dus of hoe moet dat noemen? Snoekertafel natuurlijk. Dus er staan diverse snoekertafels. Worden mensen eindelijk het snoekergebeuren zelf helemaal kunnen doen. Even voor de regie om niet te zien de microfoon, de pieptint. En weer komen de mensen die willen voor volgend jaar alvast een kaartje, zeker een kaartje in 1993. Ja, want ze zien al een wie van ver hebben ze weer een beetje een ijster boete op de stoep gestaan. En ze hebben nog een kaartje kunnen bemachtigen. En nu hebben ze de tent alvast bezig. Ze trekken dadelijk tot aan het Wilhelminaplein en daar gaan ze vast kamperen. En dan weten ze zeker dat ze een kaartje hebben volgend jaar. En dit is oud voor jong. Niet jong voor oud, maar oud voor jong. En dat werd de toekomstige joekskapel van de bejaardenvereniging, hebben ze gezegd. Ze zou je het voortouw nemen. En dat betekent geen klassiek, maar lekkere muziek. En dat kan allemaal doen het ham. En je hebt gezien, er zaten hele bekende mensen op. En daar weer een van die vele loslopende gekken. Schitterend uitgebeeld, meneer Ping en meneer Pong. Ja, dat zijn toch mooie dingen, of niet? Daar zitten hier wat pingpongbelkens in. En die komen natuurlijk van Armada, dat kost niet missen. De kantenier in de Vut. En de kantenier in de Vut, wie zijn schulden staat, zeggen ze, dat is onze wethouder Driessen. En daarom trekt in wordt de kaar zelf. Er zitten ongeveer 20 wagens in deze optocht, waarvan 5 grote. En ik geloof niet dat dit de eerste is. Nou, dat zou toch wel kunnen. De eerste grote wagen de heer Anders Kramer AB trekt. Ja, en deze grote wagen is gebouwd door het jongerenkoor. Het jongerenkoor heeft een aantal jaren geleden gezegd van, nou, wie gaat mij door aan een optocht. En ik moet zeggen, elk jaar wordt de wagen weer mooier. En deze grote kroewagen, waar wethouder Driessen bovenin zit en die dus zelf de kar moet trekken. Je zit de rotzooi de liter naar bovenop op elkaar. De muurs lopen rond en de troep blijft maar allemaal liggen. Ja, die twee heestelen die hebben te veel op. Het is soms een beetje moeilijk om het allemaal toe te brengen. Maar ze hebben gewoon een paar flesjes weer bezig. Ja. En die hebben gewoon lol om mij te lopen. Maar er zien ook mensen die zoeken het hoger op zoals deze. Ja, beste mensen, van boven, hutje, van hoogte. Ja. Ik weet niet of ik het gehoord heb waar hij ruimt, maar hier mensen kijken nu gewoon toch heel niets. En dat is de hoogste wagen van Horst. Ja, je hebt dus een heel klein digitootje, je zit het helemaal bovenin. En een hele lange werphengel en je heeft gezegd van, nou ik kan ook in een hoge wagen bouwen en je hebt het schitterend voor elkaar. Nou, en dan is al iedereen zover van de hoogste wagen van hem op de afzetten. Ik denk dat hij dat wel haalt. Ja, ik denk dat hij zeker kan wedijveren met een van de hoogste wagens. Met een muziekgezelschap, geen harmonie of fanfare, maar dit keer dus echt een uitgebeeld gezelschap door de Klinkers. Ja, dat is chef Klinkers, het een regionaal harmonieorkest.
Ja, en de naam, ja, dat vrucht hem wat te doen, chef Klinkers. Dus zeespulen met de klinkers. En dat is de buurt Elsbeende en de Noordsingel die dit uitbeelden. Ja, en die hebben aan te leven overnodig om die mooie bekjes allemaal van elkaar te krijgen. Dus je ziet het al in de Elsbeende en de Noordsingel. De vrouwen die zitten achter de naaimachine en de hieren doen aan de wagen bouwen. Maar volgens mij hebben de hieren minder werk gehad dan de vrouwen. Die hebben er nooit wat anders kunnen doen volgens mij. Kijk goed, dat zijn de letters die ze bezig hebben. Maar lol hebben ze, dat zitten. Schitterend. En je ziet, de naam hebben ze duidelijk en goed uitgebeeld. De klinkers liggen dus boven op de wagen. En wij zitten hier heerlijk in het sunken. Hoe lang doe je dat altijd? We hebben ook wel eens in de kelt gezeten, hè? We hebben ook wel eens, dat er sneeuw nog hebben we het wel eens gehad. Maar dit weer heb ik toch eigenlijk geleerd. Ik hoorde de weerman vanmorgen zeggen in 84 wordt het min 9 graden. Kijk eens aan. Daar moet ik niet meer aan denken. En hier vooraan hebben we lekker op de trekker. En normaal is dat een tractor, maar ze hebben een andere trekker gepakt. Ze trekken allemaal op hun eigen manier. Een duwtrekkertje en de publiekstrekker, de prins natuurlijk en zeker bij zitten. Een touwtrekker zoals heet. En dus de handbalclub, tenminste de recreanten van de handbalclub, de dames recreanten. Wie pronken met andermans veren en een schitterende groep. De netjes. De netjes. En rare muziek in de optocht. Fanfare, Eendracht, Maagmacht, uit de Melderse. Dat Maagmacht, dat duurt er eigenlijk dus niet mee. Dus goed, fanfare, drumband, Eendracht. Zoals elk jaar zien ze ook weer paraat in de optocht voor het verzorgen van een mooi stukje muziek. Dat met de mensen luisteren. Als het goed is beginnen ze nou te toeten op commando. Te trekken, dat het zo koud was dat de ventielen dicht vroegen. Nou, dat kan vandaag echt geen kloot. Nee, want je ziet, de zon schijnt schitterend en het is ook hartstikke druk aan de kant. Je hebt gezien, de route trekt nou andersom, we gaan nou richting de kerk op uit. En als wij hier, we zitten wat hoger, we kunnen hier de Hoogstraat kijken, nou het is hartstikke druk hier. En de andere kant natuurlijk ook, de Gashoestraat die zit ook helemaal vol. En weer zo'n wagengeval, alleen dit wagengeval is stond het weer op elkaar. En dat is een parkeerprobleem in Noors op te lossen. En zij hebben het parkeerprobleem zo opgelost op een manier. Dus ze zetten alles twee hoog. En dan hebben we maar de helft van de parkeerplaatsen nu. We hebben gevraagd, is het niet gevaarlijk, want die wagen die kan er ook nog af ten bovenste. Ik weet niet of ze dat dadelijk laten zien. Maar het wordt allemaal getest. Dus Het was allemaal uitgetest en ze waren al vanaf Kastelen tot hier gekomen, dus het zou moeten kunnen, zei ze.
Messi liep er achteraan en wie staat zo een beetje door met er heen, want dan kom je helpen in de optocht. We vinden weer dat dit erg, dan kunnen we tenminste rustig de wagens bekijken. Maar je ziet, het parkeerprobleem is voor u helemaal opgelost. En weer zo'n loslopende gek, dit is niet de mooiste. Maar het is natuurlijk heel knap uitgebeeld. Quasimodo, of ja, hoe zou je het moeten noemen? Daar liet hij wel op. De klokkenleider van de Notre Dame. Ontzettend mooi gesminkt. Oh god, dat was griezelig. Je zet het natuurlijk hoeft niet dat er bij een tandarts komt. Een andere schitterende groep is nummer 33 van de lijst. De Doorzetters. En hier hebben we dat project weer terug, het Rijndonk-project van Horst. En dat hebben ze genomen als thema voor deze optocht. Ja, je ziet hier de paprikaatjes allemaal, de rode, de groene en de gele rondrennen. Die eigenlijk in de kans in het Rijndonk zou je moeten zien. Een van de weinige wagens die de tractoren schitterend hebben verborgen. Ja, dan moeten we ze een compliment maken. Schitterend gedaan. En op de wagen zit natuurlijk meneer Vassal met alles te gooien. Met allerlei subsidies. Maar de draak die erop zet, die slokt alles op. Er gaat veel geld naar de Rijndonk, daar willen ze daarmee zeggen. En dat gaat toch van de subsidies van alle verenigingen af. Ja, zoals ik al zei, welzijnswerk, universiteit, de zwemclub, de school zijn niet te vergeten. Ja, dat geld schuurt er nog over. Dat zeggen de doorzetters. En die vinden het dus allemaal niet zo waard. De schitterende wagen trouwens. Heel mooi afgewerkt. En weer een groep. Met daarvoor nog een loslopende gek. Wij voelen ons opgelaten. En het ze zich opgelaten voelen, dat zit er. En hier hebben we de eerste winkelkaart van Albert Heijn, de onthulling. Het is dus een kaart van de E, alleen de E en de D heeft je eraf gehaald. Dat vind ik mooi. En dan haal de AH over, inderdaad. De brandweer is in de wolken trokken net voorbij. En ja, hier hebben ze nog en zij zien dus in de wolken. En zeker met het mooie weer komen de kleuren schitterend uit zoals je ziet. En die voelen zich echt opgelaten. Er zijn heel veel acties in Horst en deze mensen vinden dat er ook maar eens een pasactie moet komen. Ja, en zij hebben het al helemaal uit. De prijzen zijn al bekend van de actie. En de eerste plaats is scheppen in de pers. Er zijn allemaal alternatieve acties dus. Prinsen, dat kunnen we ook weer een prinsenwagen even krijgen en dat is de prins van AMC. En AMC heeft dus niet een oude wagen uit de garage gehaald, maar deze keer hebben ze dus ook in de wagen gebouwd. En dan komen zo aan de loslopende gekken die de gaten van de optocht opvullen. En die altijd schitterende thema's hebben. Zoals ook deze. We kunnen nog niet precies zeggen wat, maar dat komt eraan. Het heeft te maken met Jan Balsten, dat heb ik wel al gezien. Maar ik heb niet precies kunnen lezen wat erop stond. Dat heeft natuurlijk iets met die schutting te maken. Ik ben van Gent en Loos en breng Wiel Baltussen een sterke schutting de het. En zijn buren een kiekdoers. Deze kunt met zijn kiekdoers weg. Ja,
de Meijer Gokhal in Horst is natuurlijk ook een mooi thema voor deze optocht. Gokverslaving is tegenwoordig zeer actueel en hier in Horst hebben ze misschien wel tegenovergesteld, dus ze hebben er juist een gokhal bijgezet. Horst pakt het gokprobleem op zijn eigen manier aan. Werd het in Horst mogen maar 3 gokhallen komen. Dat heeft de gemeente van tevoren zo beslist. En 2 gokhallen zijn er al, dat zouden misschien niet weten, maar die stonden op de 2 parken in Amerika. Dus in Horst mogen er nog 1 bij en die zit nou in de Schoolstraat. De aftrappers, een vriendenclub die deze wagen gebouwd heeft. En hier komt de volgende grote wagen aan en dit is ook weer een schitterende wagen, we hebben hem net van dichtbij bekeken. Streng optreden van de politie en dat heeft alles te maken met de strenge toezicht op de sluitingstijd van de cafés. Ja, en verder op de wagens die het van de sluitingstijd kreeg toch iedereen de sheet. Want tapt geen nog 1 uur nog een flesje, dan zal dat toch zo met een procesverbaal moeten kopen. Ja, er zijn diverse kasteleins die in het afgelopen jaar alleen een keer een bon hebben gehad dat ze te lang doortapten. Omdat het toch gezellig was, tapten ze toch door. En als dan de politie binnenkomt, ja, daar wordt op de bon geslingerd. En deze wagen is schitterend moet ik zeggen. Het is een hele mooie wagen. Heel mooi afgewerkt. Ze hebben er ongeveer 7 weken op gewerkt, zeiden ze. Ook dat huisje wat er voor op ziet met die fietsen. Het is echt helemaal af. En zelfs nog 5 minuten voordat de optocht ging trekken, moesten ze nog gaan werken, want de politie wil achter een beetje goed zien jesken gescheurd. En dat hebben ze wel heel mooi en heel snel vakkundig opgelost, zoals deze ganse wagen vakkundig gebouwd is. Kunnen zo zeggen. Schitterende blauwe kleur, zeker met dit goede weer komt het heel mooi uit. En hij zit op het Horster wetboek. En de vriendenkring tot op de Boim heeft deze wagen gebouwd. En die zoeken nog steeds een parkeerplaats. Ze hebben ze nog niet gevangen. De prins met zijn adjudant, heb ik begrepen, die horen bij in ieder geval een kaartclub. Ja, een kaartgroepje. En het hele groepje is bijna niks meer van overgebleven, want er is nog geen, want Prins Piet en zijn adjudant Jo en Frans die zaten allemaal met hetzelfde kaartclubje. En nog is er nog maar 1 over. En de ene die trekt nou mee met een optocht. Nummer 42 en zij doen het andersom en dat is de leiding van het jongerencentrum Johan. Ze hebben eens een keer heel anders gedaan. Normaal zitten er al prinsen in de wagen en zij hebben prinsessen. Ja, en ik zag al, we waren er straks en ze zeggen, waarom 2 prinsessen? Ja, ze zijn heel eenvoudig, we doen maar met anders jaar mee. En achter dat groepje zit, en zoals je hier zit, is het Horster prominente kwartetspel. Wat je mij gekregen hebt met de klas en de klascommissie, die zit er ook achter, zoals je zit. En ook en zij vinden het heerlijk naar de kant. En het ganse kwartetspel, dat draaide zich maar om 1 man. En dat was natuurlijk de voorzitter van de carnavalsvereniging. En die op andere plaatsen ook nog over voorzitter van is en de van alles uit. Dat was natuurlijk Jan Nabbe. En dan zit er nog vuur op. De kaart van Jan Nabbe. Het was een schitterend kwartetspel. Want ze is achter de roze het wel een kwartetspel uitgebracht, maar dat is niet helemaal compleet. En ze hebben er dus nog een beetje genakt. Hier hebben de wagen dan eigenlijk, of de groep dan al een beetje de aankondiging van onze jeugdprins in zich heeft. Prins Matti op O-familie kunnen tellen. En dat hebben ze ook letterlijk even heel goed gebeurd.
het wordt ter plekke wel het opgeschreven. En daarachteraan, daar loopt aan, zoals je hier voor zit, de jeugdvorst. Met zijn 2 dansmarietjes en daarachter zit dan de Prinsenwagen met de ganse rood van 11. En de bovenop, zoals je hier zit, Matti de Eerste. Je hebt de jeugdvorst voortaan. Ja, dan het verkozen om het tevoren te doen. En zeker met dit goed weer. Ik heb hem goed geleerd, zoals je hier, alla. En ook de jeugdrood van 11 is natuurlijk present op de wagen. Zij zullen morgen nog een keer door de straten van Horst trekken, bij de kinderoptocht. Bij de kinderoptocht zien ze er weg present met euro schitterende auto. Wagen mag ik wel zeggen. En ze beelden uit de kasteelruïne ter Horst uit. En ze hebben een heel mooi gebouwd. Ja. Er zit menig urken in, dat kunnen ze zien. En je ziet het de ganse wagen schudt op de klanken van de Horster slagers. Doelpunt Matti de Eerste. En we gaan verder met de volgende wagen, zoals je hier zit, weer een van de grote wagens. Een groep die al menig keer de eerste prijs heeft meegenomen naar Hoes, de Nastrik. En dit is niet zomaar een keer dat ze meedoen, maar dit is al de 22e keer dat ze in een optocht meedoen met een wagen. Dus de 22e wagen van de Nastrik. En zoals elk jaar, ook dit jaar, schitterend gebouwd. En ze proosten eigenlijk gewoon op hun 22e wagen. Ja, normaal gesproken hebben ze Horst of politiek die ze uitbeelden. En dit jaar hebben ze gezegd dat we 22 keer meegedaan hebben, maken ze een keer een wagen gewoon voor onszelf. En dat mag best. Je mag best eens een keer een pluimpje op hun eigen hoed steken. En de Nastrik heeft dat zeker verdiend. Ook weer een wagen waar gans verborgen is, de tractor. Het is eigenlijk gans om een tractor heen gebouwd. Meer dan 7 meter hoog is de wagen. Een schitterende kop. En heel proost er de gooien op. En je zit hier schitterend afgewerkt. Mooie frisse kleuren. En zoals altijd is er gewoon niks aan te merken op de zonnewagen. En hier hebben we Chris van Rens, die zit erachter en hier zoekt de Nobere. En die kan het niet vinden. Of hier is de laatste. Een ander milieuprobleem krijgen we hier ter plekke. Onze blikvanger. Met aan de voorkant van de wagen goed net en allemaal blikjes erin. Dat is natuurlijk een blikvanger. En de auto is weer gerepareerd zoals gezet. De senioren dansschade van Den Drummel trekt hier voorbij. Al zien we alt en gries. Van dansen is een week nog lang niet vies. En twee plekjes die door Johan door de dansschade ook zien gebruikt. En dat is dan de senioren dansschade. En daarachter trekt natuurlijk ons koninklijke toeterclub van ons, de Harmonie.
weer heel blij mee. Ja, en daarachter komt dan het hele boerenbroodsgezelschap. De hockeyclub is natuurlijk in een eigen kleur gekomen, zwart en geel. En het is een heel gezelschap, moet ik wel zeggen. Want wie is achter in de gasthuisstroop stiert het gezelschap. Gans weer de jeugd van de hockeyclub. En dan natuurlijk de joekskapel van de hockeyclub. En dan de familie van de hockeyclub. Mensen die naar de bruiloft willen, ook van de hockeyclub. En gans achter het boerenbroedspaar van de hockeyclub. En als je het hier zit, want dit is dus de ganse gasthuisstroop die bij zijn die hier gevuld is, dan is het toch een grote vereniging, dat kunnen we wel zeggen. De hockeyclub is een van de grotere verenigingen van Horst. En het zit er ook. Alles in geel wat je zit. Ze hebben er werk van gemaakt, het ziet er ontzettend leuk uit. En daar is dan de joekskapel. Wat hier hoe die joekskapel uit van de zo'n kleffe zak of zo? Ze moeten de even zeggen als het meer van is. Maar we zullen daar even dikke erom kijken, dan stuur het op. Ik kan me nog herinneren dat ze vorig jaar ook heel leuke wagen bezig hadden. Dus een hele mooie, uitgedoste wagen. En volgens mij is de joekskapel uitgebreid, want het zit er goed vol. Daar volgens mij hebben ze een versterking gekregen. En dat mag ook wel als je zo'n boerenbruiloft hebt. En inderdaad waren het de kleffers ook. En door achter lukt natuurlijk Het boerengezelschap van de boerenbrulf. Ja, of niet van de boerenbrulf zelf, maar de aanhang. het zien de gasten die allemaal naar de boerenbruiloft gaan. En natuurlijk die ook natuurlijk de broedschap bezig hebben, zoals je hier zit. En met die kleuren van de hockeyclub is het dus een echte Horster brulf geworden. En de week ging net voorbij en natuurlijk Piet Derks. Met allemaal lekkernijtjes die straks op de bruiloft Hoe ga je dat? opgegeten werden. Hoe ga je dat? Ja. En ze hebben zelfs een kachelbeer voor het Ja. geval als het koud wordt. En hier gaan natuurlijk de koekjes gebakken. Dat drukken we wel, maar we kunnen er niet bij. Nee, maar ze zien wel erg zwart gelukkig. En dan komt dan het boerenbroedsgezelschap met het jongstel, de broedegom en het broertje Mark van de Ploeg en Maris van de Middelik. Het is jammer dat ze het niet in beeld halen, maar dan lopen er 2 voor en die zeggen we huren er nooit bij en dat is gratsmoeder en gratsvader. En je ziet het zoals altijd die schitterende peert die bij dat boerenbroedspaar huren. En ik zie door de elders van de broed zitten Gustav van de Middelik en Marie van Valentien. En ook de elders van de broedegom, Lucie van den Oelis en Chrétien van de Ploeg zie ik zitten. Vooraan zit hij. En natuurlijk ceremoniemeester Slutske en de kastelein Jan van Issem Alt. Die zal er ook wel op zitten, denk ik. En een heel deel getuigen. Truke van Valentien en Nelke van Valentien. En Mieke van Nades lijkt te zien de graad. En Rob van de Ploeg. En voor hun is de grote dag natuurlijk dinsdag. Alleen Jacques van de Merlenknecht heb ik niet gezien, maar die zal wel vuur gaan met de melk uitgelopen hebben. En daar natuurlijk het boerenbroedspaar. Hier in deze prachtige koets. Zeg het nog een keer, Mark van de Ploeg en Maris van de Middelik. Kees en helemaal van BV. En ze hebben goede zin, hè, dat zitten. Dat zie je volgens mij dezelfde beelden die je wel eens op televisie zit, of niet? Ja, het is meer van, honeymoon of zo is dat. Ik weet niet wat precies bij u hebt, maar... Dinsdag gaan zij trouwen in de onecht en dan is de Rosa dan natuurlijk ook wel bij.
nog steeds het Broedspaar en de optocht. En deze zien ze nog steeds het hockey. Alleen wel met alternatieve. Ik zie ook wat andere leden die door het hockey zien volgens mij. Dat zien wat leden die door de seniorenploeg misschien. En die hebben maar hier hele grote hockeysticks gepakt. Dan houden ze er tenminste in. Maar beweging is voor iedereen goed, hoe oud je ook ziet. En achter dat boerenbroedspaar daar zit onze voorzitter van de carnavalsvereniging, onze ceremoniemeester, die al 22 jaar ceremoniemeester is. En dat mag ook wel even gezegd worden. Leo Geber, een prestatieur, om 22 jaar ceremoniemeester te zien. En ik geloof dat je ermee stopt, maar zeker weet dat niet. En print of voorspal achteraan en allemaal met een mandarijntjes groeiende. Van het ijs. En de prinsen gaan er dan natuurlijk achteraan en ze hebben vandaag goed weer. Ze hoeven geen kel te lieren. En dit is ook een hele leuke groep. Dit is nog niet de laatste. En dat is het Horster mannenkoer. Ja, want ze zeggen, dit is al de 5e prins van de mannenkoer. De eerste was Jan van der Bierle, toen Koentje Joeste, Jan Schatterie, toen Christiaans en nou onze Piet. En dat is nou niet de laatste, zeg hij, want het bedje is al gespreid voor de 6e uur. Op de zijkant Kampsmop is Mepke en dat heeft dan de betrekking op Piet. Ja, Prins Piet. Prins Piet ten eerste zien de grootvader waar de Kampsmop van Horst. En wie Kampsmop in Horst niet kent, ja, die kent Horst ook niet dus. En bovenaan op deze schitterende wagen, want de Raad van Elf bouwt elk jaar de wagen voor de prins. En dit jaar hebben ze er echt werk aan besteed hier, want het is een schitterend kasteel geworden. Voor op de wagen 2 liggende clowns met ontzettend leuke gezichten. En die 2 liggende clowns die liggen dus voor een schitterend kasteel. En dit is geen luchtkasteel, nee, dit is een echt kasteel. En dat is zoals altijd de laatste wagen van de optocht, onze prins Piet. En hij groeit goed, niet alleen de mandarijnen, maar deze wagen die mag ook met snoep groeien. En de ganse Raad van Elf groeit mee met mandarijntjes en met snoepjes en met... Hij groeit op het niks vast. En je ziet het. En dat doet hij niet alleen omdat we hier staan, dat doet hij door de ganse optocht door. En we werden hier bekogeld onder de snoepjes. Ja, we hebben iets vaas en we willen dat ieder jaar maar ondergaan. Prins Piet de eerste. Nou Thijs, we hebben het overleefd tot deze prinsenwagen weer En je ziet het ook aan de achterkant, is schitterend van deze prinsenwagen. trekt langzaam de hoofdstrode en dat betekent dat hij langzaam over beeld gaat verdwijnen. Het was een mooie optocht, mogen we wel zeggen. Weer veel groepen, ook heel veel mooie wagens. En je ziet het was schitterend weer en het was ontiegelijk druk. Ik hoop dat je genoten hebt van deze optocht, want morgen dan kunt er weer rennen. Meer kunnen we weer een optocht van Zevenum. En de optocht van verder gaan we opnemen, maar die kunt dinsdag. En dinsdag hebben we natuurlijk ook de boorbrulf. En de boerenbrulf komt dinsdag. Bedankt voor het kijken. We zitten hier nog heerlijk in de zon te genieten. En ik zou zeggen, tot volgend jaar. We kijken nog even naar Piet, hoe die gooit. En dan zien we zo in de studio om hem mooi te laten kijken. Het is nu 8 minuten over 3, dus je kunt dadelijk op de klok kijken hoe lang dat wederover door om heen weg te komen en in de studio alles kan klaar te zetten.